Goedemorgen. Je weet dat je goed hebt geslapen als je kussen in je gezicht staat. Oh, oh, oh. Maar ik heb echt super lekker geslapen. En het is nu 10:30. Het is best wel weer een beetje laat. Maar ach ja, I don't care. Ik heb gewoon zo genoten van mijn bed. En Jardo ging er om 7:30 uit. En toen heb ik echt een uur wakker gelegen. En toen dacht ik echt, nou nee, ik wil nog slapen. Nog heel even. Kom op. En toen lukte dat. En nu zit ik in mijn nieuwe jumpsuit te knuffelen met deze kleine. En vandaag... Ja, ja, jongens. Het is bizar, maar vandaag is mijn mama jarig. Yay, lieve mama. Van harte gefeliciteerd. En ik zie je zo meteen. Je bent vandaag 54 geworden. Maar je bent nog net zo jong en fris als 20 jaar geleden. En dat gaan we uitgebreid vieren. Ik ga daar vanmiddag rond een uurtje of 4 heen. Ik ga eerst een video opnemen. En ik heb met een knot op mijn kop geslapen. Dat sliep echt heel lekker. Dat doe ik heel vaak. Ik heb het gisteren weer gewassen. Je ziet echt bijna geen grijs meer. Dus ik ben benieuwd. Ik ga het zo los doen. En ik denk ook even krullen. En daar ga ik dan meteen ook een video van maken. Want ik kreeg echt ook veel vragen of ik alsjeblieft wil laten zien hoe ik mijn haar krul. Nou is dat geen hogere wiskunde. Maar ja, als jullie het graag willen zien, dan wil ik daar een beetje een video over opnemen natuurlijk. Oh, ik ben echt... Let uit bed, jongens, sorry. Ik zit zo in een nieuwe seizoen van 30 Reasons Why. Dat ik gewoon echt zit te treuzelen. En het ondertussen 2:30 is. En ik heb echt letterlijk alleen nog maar mezelf opgemaakt. Het is wel echt helemaal geen lekker weer. En ik had mijn nieuwe jumpsuit aan. Maar, of kleesuit eigenlijk. Maar die ga ik zo weer uittrekken. Want dash ging porum. Ik ga even de was opvouwen. En daarna de kruidvatvideo opnemen. En ik denk dat ik mijn haar maar gewoon eventjes vandaag zo laat. Zie je ziet nog wel verschil hoor, zie je dat? Kijk, als ik alleen dit gedeelte film, dan is het echt best wel assig. Best wel, gewoon heel assig. En dit niet. Maar het wordt langzaam wel weer minder. Maar ja, even een beetje mijn haar fixen. En dan ga ik die krulvideo later wel opnemen. Dit is zo'n top outfit weer. Echt, ik ben helemaal verbaasd over het feit hoe leuk de kruidvat kan zijn. Echt, maar hij staat ondertussen online. Want hij is goed gisteren online gekomen. En ik moet nu eigenlijk even wat te eten voor mezelf verzorgen. Want ik heb alleen nog maar bramen op. En ik zou beter mijn best gaan doen. Dus dat is vandaag niet zo goed gelukt. Ik heb ook oprecht gewoon geen honger. Ondanks dat ik alleen maar een bakje bramen op heb. Ik zit zo te twijfelen of ik mijn haar ga krullen. Eerst naar de Jumbo, eerst het eten voor mezelf. Het is ondertussen al 2:00. En ik had beloofd rond 4:00 bij mama te zijn. En ik moet deze video ook nog editen, want die moet morgen online. Die outfit video. En dat wil ik in ieder geval voor die tijd gedaan hebben. Ik heb deze slippers weer opgedaan. En die komen uit Spanje en die zijn zo vertrapt als het maar kan. Maar ik vind ze nog steeds leuk en ze zitten ook echt super lekker. Dit is trouwens ook een nieuwe lipstick. Het is wel lekker zomers, hè? Het is wel pinky pinky, maar het is ook wel leuk. Vooral met die bloemetjes. Oh nee, ik wil echt mijn haar krullen, want ik vind het echt niet mooi. Die knik, ik irriteer me aan die knik. En hieraan. Ik vind mezelf momenteel heel grappig. Ik heb pionrozen gekocht. En die zou ik nog van Jarno krijgen. En niet dat hij echt al bewust tijd heeft gehad om ze te halen. Maar ik heb nu een foto gestuurd van die rozen. Met een tikkie erbij. Ik krijg 4 euro voor je voor pionrozen. En ik vind mezelf helemaal grappig. Alleen, misschien vindt hij het wel niet grappig. Maar het is echt oprecht een schrapje bedoeld. Maar, nou ja. Ik vond mezelf zo leuk. Maar hij heeft nog niet gereageerd. Maar die ga ik even lekker in de vaas zetten. En daarna ga ik een broodje eten. Ik denk dat ik een ander trucje voor krullen ga proberen. Want de krullen die ik normaal maak, duren zeg maar echt 1/2 uur. En die zijn super mooi, maar ook wel heftig krullen krullen. En ik denk dat ik nu iets ga proberen om er meer een slag van te maken, zeg maar. Eigenlijk had ik 2 bossen moeten kopen, want 1 is maar 5 takjes. Ik heb uiteindelijk mijn haar gekruld in 4 delen. Ik ga heel even mijn borstel pakken. Zeg maar echt het eerst verdeeld door de helft. Daarna aan iedere kant van het hoofd 2 plukken gepakt en die gekruld. Zodat ik zeg maar hopelijk... Dit is echt
filmen en uitborstelen gelijk gaat heel goed. Het effect krijgen wat ik wil. Het is wel gelijk, dat pluizige is gelijk weg. Dus ik ben blij dat ik het überhaupt gedaan heb. Ja, dit is wel wat ik bedoelde. Het kan dus gewoon. Hoppa. Je hebt nu gelijk die soort van dag 2 krullen. Die waarschijnlijk dan morgen wel, ook wel weer veel minder zullen zijn. Maar ik vind ze wel pretty. Besloten de outfit aan te houden. Ik werd er gewoon blij van. De broek zit wel te groot, moet ik eerlijk toegeven. Maar ja, het is ook weer niet zo. Hij zakt niet echt af, omdat het stretch is of zo. Dus ja, besloten gewoon lekker te rocken die shit. Met mijn Air Max. En I love them. Dit wordt de eerste keer dat ik ze gewoon naar buiten aandoe. En ik was al zo lang op zoek naar een outfit waar ze onder konden. En dit kan echt gewoon heel goed. I'm a little bit sporty. Wat ik nog helemaal niet verteld heb, is dat ik vandaag naar een nieuwe nagelstyliste gaan. Ik ga naar eentje waar mijn collega ook heen gaat. Ik ging nu gewoon weer naar de Chinees. Alleen ze doet me gewoon oprecht zeer. En dat wist ik natuurlijk al van de vorige keer. Maar ja, ik was eigenwijs. Even mijn nagellak eraf halen, want ik heb er overheen genagelakt. En ik dacht, ik ga toch maar weer naar de Chinees, want ik weet niet, ik vind het al lastig om een nieuwe salon te zoeken. En waar ik hiervoor altijd ging, die salon bestaat niet meer van mijn ex-collegaatje. Dus ja, ik had niet zoveel keus. Ik dacht, nou weet je, ik ga gewoon weer naar wat ik al ken. Maar ik heb het nu volgens mij zelfs maar 1 keer op laten vullen. Misschien 2, ik zit een beetje te twijfelen. Nou, en ze deed me gelijk weer zoveel zeer. Ik dacht, oh, dat is echt niet oké. Dus nu ga ik naar de styliste van een collegaatje van mij, nagelstyliste. En die doet het volgens mij gewoon thuis. Dus, maar ja, ik ben heel benieuwd. Het is vreselijk uitgegroeid. En het is echt niet normaal. Het is echt niet normaal. Dus ik ben benieuwd wat ze ermee kan. En anders zetten we er gewoon een nieuwe set op. Maar dat is in ieder geval wel weer lekker vers nieuw beginnen. En zij is er super positief over. En ze doet het heel goed. En ze kan echt letterlijk alles ook. Ze kan ook allemaal figuurtjes en zo. En ze is ook niet duur. Volgens mij is een nieuwe set €45 en bijvullen €35 of opvullen. En dat is in Veenendaalse begrippen echt niet duur. In Veenendaal betaal je al snel €40, €45 voor opvullen. Maar ja, daarom haal ik even mijn nagellak eraf. Niet dat het eigenlijk niet kan, maar ik vind het altijd een soort van wel netjes naar haar toe. Dat ze dan ook kan zien hoe erg de uitgroei is. Want die had ik een soort van weggemoffeld met mijn nagellak. Maar nu moet ik richting mijn moeder. Want het is 4:30 en ik zou er rond 4:30 zijn. En dat ga ik dus al gewoon niet redden. Omdat ik zit te slomen vandaag. Lekker, mami. Met spaghetti. Het lijkt wel alsof het mijn verjaardag is. Je hebt zelfs brownie gemaakt. Ja. Een appeltaart. Ja. Oh, lekker. Wat heb jij mooie pioenrozen. Ja, is dat niet mooi? Waar komen die vandaan? Van mijn collega's. Mooi, hoor. Oh, mam. Dit wordt mijn trouwboeket later. Ja, vinks. Ja, maar die heb je al wel gekregen. Gehad. Van papa. Ja. Cool. En dit heb ik van mijn collega's gekregen. Wat is dat? Het ziet eruit als sigaren. Ja, dat zei hij ook, ja. Het zijn kruiden. Kruiden. En dit blad. En die pioenen. Die blad, dat blad is ook heel mooi. En dit. En dit is een mixer. Papa. Staafmixer. Hoezo, die had je toch al? Ja, maar die is niet goed. Die is niet goed. Is niet goed. Oké, is niet goed. En een microplane. En het nieuwe boek van Saskia Noord van Pieter Annemiek. Maar waren die rozen al zo mooi toen je ze kreeg? Nee, want ik heb het woensdag al gekregen. Nee, wat is het vandaag? Het is vandaag woensdag. Vrijdag al gekregen. Oh. Kijk, mama staat in de krant. Met haar lunchroom. Schattig. Alleen maar vrouwen, ja. Dat heb ik me nooit gerealiseerd. Ja. Ik werk alleen maar vrouwen. Ella, het begint zelfs met jouw naam. Echt waar? Het artikel begint gewoon met jouw naam. Oh, ik heb het nog niet gelezen. Je hebt het nog niet gelezen. Ik ben ondertussen weer bij papa en mama. En wow, hallo. Ja, ik heb mijn nieuwe nageltjes. Ik vind het echt een super mooi kleurtje. En ze heeft het ook goed gedaan. Alleen deze. Hoe ga ik dit laten zien?
Nou, ik weet niet hoe ik dit ga laten zien. Misschien dat je het zo ook wel ziet. Die is een klein beetje te dik voor de vinger of zo, zie je wel. Maar ja, ik ga dat later nog wel eventjes proberen beter te laten zien. Maar verder ziet het er echt top uit. En ze is niet duur. En ik had een anderhalf uur heeft ze deze hand eraf gehaald en alle twee nieuw opgezet. Ik had ze mama gevraagd of ze een stukje pizza wilde bewaren. Ze had eigen gemaakte pizza. Oh, lekker. Oké, even plassen. Moest ik eigenlijk al toen ik daarheen ging. En dan ga ik lekker nog een stukje pizza eten. Check dit lekkere stukje pizza. Oh, ik heb alleen een mes. Waar is nou mijn vork? Ik gebruik net mijn vork om hem op mijn bord te leggen. Laat ik die vervolgens hier. Ja. 1, 2, 3. Kan ik dit? Waar is die? Ah, oh, nee, dat gaat mis. Oké, okay, ik moet de camera wegleggen. Ja, kijk. Oh. Sporty fiet. Ja, maar nee. Ik nam onder de dakkapel. Volgens mij net niet lang genoeg. Ik lig ondertussen in bed. Ik heb lekker make-up eraf gehaald. En ik zit dus al de hele avond filmpjes te kijken van mensen die door Instagram polls hun dag laten bepalen. En ik vind dat eigenlijk best wel leuk. Dus ik dacht, misschien is het leuk als ik het zelf ook een keer doe. Maar ik moet hier even laten weten of je dat soort filmpjes leuk vindt of niet. Want ja, ik vind het leuk om te kijken. Maar ja, aan de andere kant, als ik het leuk vind, kan ik het ook gewoon doen. Maar ik ben wel benieuwd wat jullie ervan vinden. Ken je dat moment dat je het gevoel hebt dat je ogen helemaal trekken? Ik heb het gevoel dat ik zo kijk. Alsof ik gewoon 6 Red Bull op heb ofzo. Maar ja. Het is momenteel echt al best wel laat. Ja. Maar Jarno is nog steeds niet thuis, want er is dus een vriend uit Korea. Hij heeft een vriend die woont in Korea sinds een aantal jaar. En die komt 1 keer in 1,5 jaar een keer in Nederland. En die is er nu, dus daar is hij gezellig met zijn vrienden mee aan het drinken. Dus het zal wel laat worden. Zal dit fix moeilijk hebben morgen. Maar ik lekker niet. Ik moet om 12 uur werken. En ik zou misschien 's avonds met Madike en Daphne nog gaan stappen. Maar ja, ik ga verder niet vloggen, dus dat zie je dan misschien wel op Instagram of zo. Ik ben echt een beetje nog niet moe, maar ja, ik had mijn haar nog even willen borstelen. Maar juist, ik ga het zo toch op een knop doen. Ik ben echt nog niet moe, maar ik wil wel gaan slapen. Want ja, weet je, over 11 uur ben ik alweer aan het werk en dat is ook toch wat. Ik heb ook niks meer te doen. Ik heb 13 Reasons Why afgekeken en het is echt een super open einde. Ik vond het alweer een goed seizoen en ik hoop ook echt dat er nog een derde seizoen komt. Oké, ik ga deze brabbelvlog afsluiten. Laat me even weten of ik die jullie bepalen mijn dag video moet doen. En dan zie ik je morgen weer bij. Nee, want deze komt vrijdag online. Dus dan zie ik je maandag weer bij een nieuwe video. Vergeet je niet te abonneren, want dan maak je me blij. Bedankt voor het kijken.